Hallo allemaal, welkom bij deze video van Fred Outdoor. Hopelijk gaat het allemaal goed met jullie. Hier wel, het is prachtig mooi weer en ik ben weer lekker in de bossen. En ik ben uitgedaagd. Ik ben uitgedaagd door Bert van het kanaal Buitenleven met Bert. Heb je dat kanaal nog niet gezien of ken je het nog niet? Dan zou ik zeggen, neem eens een keertje een kijkje op zijn kanaal. Ja, uiteraard heeft Fred Outdoor deze uitdaging geaccepteerd en gaan we deze aan. Bert, bedankt voor het uitdagen en we maken er wel weer wat moois van. Oké, als volgt de uitdaging. 24 uur, 3 locaties, 7 items en geen eten, voedsel mee. Oké, 24 uur. Nou, dat dien ik te timen en dat doe ik door middel van mijn mobiel. Ik heb een stopwatch aangezet, zoals jullie aan het begin van de video hebben gezien. Zodat ik af en toe de timetable kan laten zien, de tijdlijn waar ik mij bevind. 3 locaties. Nou, de afstand tussen deze locaties moet minimaal een straal van 2 kilometer hebben. En je mag alleen gebruik maken van de bestaande wegen en paden. Dus je mag geen doorsteek maken. Ik bevind me nu op mijn eerste locatie. En het is de bedoeling dat ik hier een kampje, een soort kampje ga opzetten. Net alsof ik hier de nacht ga doorbrengen. Nou, dat ga ik dus niet op deze locatie doen, maar op mijn tweede locatie waar ik zo meteen naartoe ga lopen. Nou, voor deze uitdaging heb ik een aantal items meegenomen en die ga ik even uitlijnen. Oké, de items die ik heb meegebracht. Nummer 1. De Fjälldyken Hunter bivakzak. Koffer. Nou, ik heb koffer gewoon heel hoog op mijn prio-lijst staan. 24 uur. Ja, het is gewoon heel belangrijk dat je koffer gedekt hebt. Het is nog mooi weer. Ik verwacht misschien nog een lichte bui. Ik heb geen idee. Het waait wat, dat wel. Dus ja, 3 uur zonder koffer. En dan met slecht weer. Ja, en dan heb je toch echt wel een flinke uitdaging. Dus koffer hoog op mijn lijstje staan. Daar sluit mijn tweede item dan ook op aan. Dus ik heb echt 2 items voor koffer. Dat is een slaapzak. Die doe ik dan in mijn bivakzak. Het derde item. Water. Ik neem een waterfilter mee, zodat ik water op kan toppen. Geen vuur hoef te maken om mijn water te filteren, maar gewoon optoppen, drinken en klaar. Ik verplaats van A naar B. Dus ja, dat is gewoon super handig om zo'n ding dan bij je te hebben. Het zijn elke keer wel stukjes verplaatsen en ja, 24 uur. Je moet gewoon goed gehydrateerd blijven om ja, goed functioneel te kunnen blijven en al je taakjes goed te kunnen doen. Waterfilter. Nou, dan sluit mijn vierde item sluit erop aan. Ik heb mijn Clean Canteen mee. Dus Canteen. Deze gebruik ik als een waterreservoir om water in op te slaan en mee te nemen van A naar B. Nou, tevens, hij is van metaal, dus mocht deze ermee ophouden, bijvoorbeeld er zit een scheur in of zo en ik kan hem niet meer gebruiken. Nou, dan kan ik een vuur maken en dan kan ik door middel van deze Clean Canteen kan ik eventueel mijn water nog koken en zuiveren. Nummer 5. Een mes. Nou, ik zeg altijd, heb ik mijn mes niet bij me, dan heb ik mijn broek niet aan. Ja, een mes is natuurlijk goed voor allerlei items. Ik had ook een ander voorwerp kunnen meenemen voor deze 24 uur. Maar normaal heb ik deze ook bij me. Dus ik tel hem gewoon mee als een item. Mes. Nummer 5. Nummer 6. Een firesteel. Nou,
In ieder geval dat ik een mogelijkheid heb om vuur te kunnen maken, ook met nat weer en onder diverse omstandigheden. Vuur. Dat is ook een item wat ik meestal gewoon bij me draag. Nou, last but not least, nummer 7. Een candling device. Dus licht, een lichtbron. Nou, ik heb deze Phoenix zaklantaarn meegenomen. Nou, mocht ik 's nachts wakker worden van iets van gerutsel of iets dergelijks, dan is het altijd fijn om even te kijken wat het is. En om jezelf gerust te stellen dat het maar een hert is of iets dergelijks. Ja, het is ook een stukje zelfverdediging, een stukje fijn gevoel. En mocht je bij nacht nog van A naar B moeten lopen, om wat voor reden dan ook, noodsituatie, dan kan dat door middel van deze zaklamp. En dan struikel je niet over alle ellende die hier op de grond ligt. Oké, dan zijn er ook nog een drietal items wat niet meetelt in de puntenlijst. Een grabbag, een rugzak om je spullen in op te bergen, van A naar B te kunnen verplaatsen. First aid kit, eerste hulp. Ja, is gewoon een persoonlijk item, is gewoon heel belangrijk. Dus bedankt Bert dat ik deze mocht meenemen buiten de puntenlijst om. Een accublok met telefoonlader, zodat ik mijn telefoon kan opladen. Nou, zoals ik al zei en liet zien, een telefoon om alles meetbaar te maken en jullie de tijdlijn te kunnen laten zien waar ik mij globaal bevind in het hele plaatje. Nou, ik heb het specifiek nog nagevraagd bij Bert, maar ook een stukje cover bescherming en dat is kleding wat ik mag meenemen buiten de puntenlijst om. Ik heb hier een warme top voor vanavond als ik afkoel en een klein jasje, een anorakje voor mocht het slecht weer worden, regen enzovoort.
Zo. Nou, genoeg plekjes hier in de omgeving om een tweede locatie te prikken, een tweede punt, conform de regelgeving van deze challenge. Ja, ik ga nog een stukje verder lopen, want ik heb op Google Maps een vijvertje gezien, een meertje waar ik mijn water op kan toppen, zodat ik volledig opgetopt ben met water voor komende nacht en een deel van de ochtend, zodat ik in ieder geval een deel van de ochtend ook hier mooi statisch kan verblijven. Het zit tegen schemer aan. Ik moet de zaklamp gebruiken, anders dan zien jullie me niet meer eens meer. Ja, ik bevind me op de tweede locatie, het tweede punt. En het lijkt er net op of hier eerder is gekampeerd, of in ieder geval wild gekampeerd. Nou, hier heb je een boomstronk staan, die is hier neergezet. Het lijkt op een oud houthakkerspad dit. Misschien is dat ook zo. Maar in ieder geval een prima locatie om hier de nacht door te brengen. Nou, ik heb water opgetopt en dat heeft me 3 dingen opgeleverd. 1, een volle veldfles. 2, een volle waterzak van de waterfilter. Dus dat is mooi. En 3, kletspoot. Dus ja, ik heb het moeten bekopen net. Ik heb een enorme kletspoot gehaald. 2 zelfs, dus ja. Ik zal zo meteen, als ik het kampje heb staan, even de voetjes luchten en dan moet het weer goed komen. Mooi. Nou, de tweede locatie bevalt prima. Het ligt er vredig bij. Ik ook inmiddels. Maar voor nu wil ik een vuur maken. Nou, waarom? Ik wil mijn natte voeten en mijn natte schoenen wil ik graag drogen. Nou, de achterliggende gedachte hiervan is, mocht ik hier nou langer dan 24 uur zijn, ja, dan kunnen natte voeten natuurlijk voor de nodige problemen zorgen. En om jezelf ook op langere termijn inzetbaar te houden, dan dien je dit probleem te verhelpen. Nou, dat is mijn achterliggende gedachte waarom ik nu vuur ga maken, dus dat ga ik ook doen.
voeten zijn droog. Mijn sokken en mijn schoenen worden dat ook langzaam maar zeker. Nou, toch wel een onderschat item. En dat is de zaklamp die ik mee heb genomen als zijnde een item. Nou, het donkere dierenbos is gewoon echt donker. Dus ik ben blij dat ik hem mee heb. Zo. Nou, het vuur is inmiddels uit. En ik ga de rust in. Dus ik zie jullie morgen.
Oh, een hele goede morgen. Ik heb mezelf een sparretheetje verzorgd. Een beetje warm water met een smaakje. Ja, ik heb een goede nacht gehad. Het was warmer dan ik dacht. Dus qua cover was alles in de hand, alles geregeld. Heel vaak wakker geworden. 1 door de muggen tot en met vanmorgen aan toe. En 2 is, ik had nog een hele grote ree bij mijn onderkomen staan. En hij had me op een gegeven moment in de gaten en toen begon hij te blaffen en te loeien. Nou, hij had zoiets van, yo, wat moet je hier? Op Bokken, dus mijn plekje. Dus ja, op zich wel grappig. Hij heeft het hele bos door gerend daarna en hier lopen loeien. Nou, op Bokken ga ik zo meteen doen. Dan ga ik naar mijn derde punt, laatste punt, om de rest van de challenge door te brengen. Nou, kijken wat ik onderweg tegenkom en in ieder geval moet ik nog op zoek gaan naar wat water om gehydrateerd te blijven. Ik heb veel water gedronken vannacht omdat ik ook veel wakker ben geweest. Dus zo is onderweg eens kijken wat we tegenkomen. Nou, ik zit inmiddels 17 uur en 40 minuten in de challenge. Ik drink lekker mijn theetje op. En dan zal ik de boel eens even opruimen hier. Smaakt goed trouwens. Het enige wat ik mis is een bakje koffie, maar ja, dat is mijn cafeïneverslaving. Maar voor de rest, so far, so good. Leave no trace.
Oké. Punt 3. De laatste locatie van deze challenge. Ik zit momenteel 21 uur in de challenge. En ja, ik ga het mezelf hier comfortabel maken om het laatste deel uit te zitten. Nou, ik heb inmiddels ietsjes meer dan 15 kilometer erop zitten. Over de normale paden heen natuurlijk. En ik heb onderweg nog gekeken of ik wat eetbaars kon vinden. Nou, dat viel vies tegen. Ik heb hier en daar een paddenstoel gezien die ik niet kende. Dus die laat ik staan. Wat oude brandnetels die ik heb laten staan. En noten en zo kon ik ook niet vinden. Nou ja, hier en daar een braam. Wat ik dan heb geplukt en op heb gegeten. Ja, dus dat. Soms zit het mee, soms zit het tegen. Nou, verder ben ik goed gehydrateerd. Dus dat is mooi. Alleen ik heb echt barstende koppijn. Omdat ik zwaar aan het ontgiften ben van de cafeïne. Dus ja, als ik zo meteen thuis ben, dan zou ik als een van de eerste dingen neem ik even een bakje koffie. En dan hoop ik dat de koppijn weer weg is. Nou, voor nu, ja, misschien kan ik nog een dutje doen of iets dergelijks. En dan kwestie van uitzitten. Oké, nou mijn 24 uur zit erop. Het was goed te doen en zeker met de spullen die ik bij me had. Nou, ik heb alleen nog last van koppijn, dus dat is een van de eerste dingen die ik ga oplossen als ik thuis ben. Ik ben aan het detoxen. Ja, voedsel, eten. Ik had gehoopt dat ik wat meer paddenstoelen zou vinden en dergelijke. Nou ja, had ik die brandnetel dan toch maar meegenomen. Ja, dat voor de volgende keer. En zeker op de langere termijn. Leuk om te doen. Bert, bedankt voor de uitdaging dat je me hebt uitgedaagd om dit te doen. Lekker in de natuur geweest. Lekker in het bos. Dus hij is weer in de pocket. Hopelijk vonden jullie het ook leuk. Laat het me maar weten. En ik zeg graag tot de volgende keer. Tjus.